Welkom bij deze videoles over de rentabiliteit van insectenkweek. Het is een onderwerp waarover we heel regelmatig vragen krijgen en waarop het niet altijd eenvoudig is om een eenduidig antwoord te geven. Vandaar dat we hier vandaag een les aan zullen besteden. Hier zien we dan de inhoudsopgave voor vandaag. Dus in eerste instantie gaan we kijken naar de case studies, waarbij we een kostenberekening gaan maken voor een kleinschalige meelwormenkweek. Daarnaast zullen we ook eens kijken naar wat het geeft om een meelwormenkweek in te richten in een oude varkensstal. En ook meelwormenkweek in een serre. Dat is voor de case studies. En dan zullen we ook even kijken naar welke insectenproductiebedrijven er op dit moment allemaal zijn. We zullen beginnen met de case studies. Nu, vooraleer we een case study kunnen uitrekenen, is het belangrijk om een aantal factoren in rekening te brengen. Bijvoorbeeld, welk soort zullen we meewerken? Meelworm, zwart soldatenvlieg, krekel. Iedere keer een totaal andere levenscyclus, een andere levenscyclusduur, zal allemaal een rol hebben op de rentabiliteit. De kweekmethode bijvoorbeeld. Start je als kweker met vers eimateriaal dat je aangekocht hebt? Of hou je een eigen ouderpopulatie die eitjes voor jou zal produceren. Dan verdere verwerking eventueel. Stop je als kweker bij op het moment dat je oogst. Of dood je ze af, droog je je meelwormen en verwerk je ze verder tot een product. Nu, de details daarvan komen aan bod in een andere videoles. Wij gaan vandaag uit van het scenario van een startende meelwormkweker die een eigen kweek opzet. Nu, wat is realistisch voor een startende kweker? Dat lijkt mij een scenario waarbij we beginnen met een kleinschalige kweek. Het lijkt mij eerder onhaalbaar als starter om eigenlijk een volledige loods te gaan inrichten met meelwormen. Dat is in de praktijk of in eerste instantie denk ik nog niet aan de orde. Dus daarvoor gaan we twee scenario's uitrekenen. Enerzijds een scenario waarbij we eitjes aankopen en anderzijds een scenario waarbij we eitjes zelf zullen produceren. Nu, om ergens een idee te krijgen van schaal van een kleinschalige kweek, heb ik een random ruimte ontworpen, bij wijze van spreken. Hier hebben we een ruimte getekend van 4 meter breed, 4,5 meter lang, die leeg staat. Dat kan een leegstaand lokaal zijn, dat kan een lege garagebox zijn, mee om het even. Maar hier gaan we dus mee aan de slag. Nu, jammer genoeg, we kunnen er niet onderuit. We zullen een aantal investeringen moeten doen vooraleer we aan de slag kunnen. Ik heb ze hier wat geordend. We hebben een inschatting gemaakt van hoeveel elke aankoop zou kosten. Van zwaarste kosten tot eigenlijk de minste kosten. Nu, enerzijds klimatisering, denk ik dat we moeilijk onderuit kunnen. Insecten zijn of groeien nu eenmaal het best in iets warmere omstandigheden. Dus kamertemperatuur zal net iets te koud zijn voor hen. Daarnaast is het ook belangrijk om te ventileren, of toch voldoende te ventileren, om CO2 af te blazen. Insecten zijn ook maar dieren die ademhalen. Dus het is dus belangrijk om voldoende verse zuurstof in de kamer te blazen. En daarnaast ook in de zomer, als de temperaturen te hoog oplopen buiten, dan is de kans reëel dat het eventueel te warm wordt voor de insecten. En dan is het misschien aangeraden om een airco te installeren. Dus daarvoor hebben we nu even €5.000 gerekend om al deze kosten te kunnen dekken. Daarnaast is een zeef, een mechanische zeef, ook geen overbodige luxe. Kost heel wat arbeid eigenlijk om die meelworm te gaan afzeven. Dus is het wel aangeraden om iets te hebben dat dat proces wat vergemakkelijkt. Daarnaast ook nog een heel grote kost zijn bakken uiteraard, kweekbakken. In de cel die we voor ogen hebben passen er makkelijk een paar honderd bakken toch. Dus reken op een 500 bakken voor die ruimte, aan €6,50 per stuk. Toch ook nog een €3.250. Isoleren uiteraard, als we de ruimte gaan verwarmen, is het wat zonde om alles gewoon verloren te laten gaan. Dus isolatie kan zeker van pas komen. Eventueel een hakselaar om uw voeders voor te bewerken. PBM's, persoonlijke beschermingsmaatregelen, zijn ook geen overbodige luxe. Een hoge druk om de ruimte te reinigen. Een silo- en droogvoedersysteem.
leidingwerken, nog wat diverse zaken, weegschalen, transpaletten, zijn allemaal geen overbodige luxe, zelfs voor een kleinschalige kweek. Samenvattend brengt ons dat op een kleine 22.000 euro aan startinvestering. Goed, we hebben alles aangekocht. De ruimte staat klaar om te worden gebruikt. De ruimte is 4 bij 4 meter en half. De bakken die we willen gebruiken, 60 centimeter bij 40 centimeter. Die bakken zijn ongeveer 15 centimeter hoog. Wat wil zeggen, als we ze 12 hoog stapelen, dat we eigenlijk op die manier ongeveer 1,80 meter werkhoogte hebben. Op die manier is dat nog perfect doenbaar, manueel. En op die manier kunnen we dan eigenlijk perfect onze ruimte gaan vullen met bakken en van start gaan met de kweek. Goed, dus in het eerste scenario gaan we ervan uit dat we eitjes aankopen. Nu die eitjes zijn maximaal 1 week oud eigenlijk op het moment dat ze toekomen op ons bedrijf. En dan duurt het ongeveer nog 9 weken vooraleer we die kunnen oogsten. Nu, toeval wel, er staan ongeveer 36 torens in deze ruimte, dat we na 9 weken, een negende, van deze torens kunnen oogsten. Elke week opnieuw plaatsen we jonge larfjes in de kweek en halen we de volgroeide larven, of 4 torens volgroeide larven uit de kweek. We gaan uit van een opbrengst van ongeveer 2 kilogram meelwormen per bak. En goed, we halen dus elke week een 48 bakken uit onze kweekzaal. Gevolg, we kunnen ongeveer 96 kilo meelwormen oogsten per week op deze manier. Nu, voor het tweede scenario is de investeringskost initieel eigenlijk nagenoeg hetzelfde. Je hebt opnieuw zoveel bakken nodig, je ruimte wordt opnieuw geklimatiseerd, maakt eigenlijk allemaal niet veel verschil. Wat dat er verschil zal maken is eigenlijk de hoeveelheid plaats dat uw ouderpopulatie zal innemen in de kweek. Zelf eitjes produceren, wat dat wil zeggen dat je de meelpar gaat nodig hebben, de kever, die eigenlijk de eitjes produceert. Elke week zet je verse kevers op en op die manier ga je dus eigenlijk elke week een drietal bakken hebben die je kan gaan gebruiken om verder op te kweken. Nu, je ziet ook dat ik gebruik heb gemaakt van 2 kleuren, groen en blauw. Nu, de meelwormen in het groen zijn de meelwormen die we gaan kunnen oogsten. Terwijl de meelwormen in het blauw moeten worden aangehouden om eigenlijk op die manier op het einde van de kweek een nieuwe keverpopulatie te kunnen in stand houden. Die meelwormen groeien door en vanaf week 11 zullen we poppen beginnen zien. Die poppen moeten een aantal weken worden aangehouden, omdat er nu eenmaal niet voldoende poppen worden geproduceerd op 1 week tijd. En op die manier zakken we eigenlijk in dezelfde ruimte, met dezelfde investeringskosten, van een start van een productie van 96 kilogram per week naar een productie van slechts nog 54 kilogram per week. Dus dat is toch een heel serieus verschil. Goed, als we nu die 2 verschillende scenario's met elkaar gaan vergelijken en gaan doorrekenen, gaan we eigenlijk ook wel verschillen zien ontstaan tussen deze 2. In eerste instantie hebben we al het verschil in productie tussen scenario 1, waar je eitjes aankoopt, en scenario 2, waar je eitjes zelf produceert. Bijna het dubbele dat je kan produceren in dezelfde ruimte. Daartegenover staat dan eigenlijk dat je arbeid, het aantal uren dat je in de week in je kweek zal spenderen, ongeveer gelijk is tussen beide. In scenario 1 een goede 9 uur, in scenario 2 een goede 8 uur, weliswaar. Rekening mee houden dat dat niet allemaal op 1 dag zal zijn, dat die dagen zijn verspreid of die uren zijn verspreid doorheen de week. Nu, hoe komt dat? Dat het aandeel arbeid dat je moet steken in scenario 2 per kilogram meelworm zoveel hoger is, heeft er eigenlijk enkel mee te maken dat het verzorgen van je kevers zoveel tijd in beslag neemt. Dus eigenlijk het opkweken van de meelworm zelf is een stuk tijdsefficiënter dan het onderhouden van de kevers. En dat zal zich straks ook vertalen in de arbeidskost. Maar eerst de vaste kosten zijn eigenlijk de totale investering, die 22.000 euro van een paar slides terug, blijft gelijk. Maar uiteraard heb je in scenario 1 veel meer kilogram, of kilo, veel meer productie waarover dat je je
een vaste kost kan verdelen, waardoor dat het bedrag een heel stuk lager zal liggen. Nu, in deze afschrijving is er ook wel rekening mee gehouden met de afschrijvingstermijn van verschillende apparaten. Dus gaande van 5 tot 10 jaar. Daarnaast zijn de lopende kosten voor scenario 1 uiteraard een heel stuk hoger. Waarom uiteraard? Omdat je eitjes zal moeten aankopen. En dat gaat gepaard met een redelijk hoge kost. In ieder geval zie je ook terugkomen in deze prijs. Nu, als we dat gaan uitrekenen, de som nemen, onze productiekost, lijkt in scenario 1 toch een heel stuk hoger, 4,62 euro per kilogram, terwijl in scenario 2 dat slechts 3,11 euro per kilogram is. En als we dat gaan vergelijken met de huidige, laten we zeggen, marktprijs, nou, er is al wel wat nuance rond te maken, maar ik kom daar straks nog op terug, die ligt doorgaans rond de 5 euro per kilogram, levende meelworm. Nu, uiteraard wil je zelf ook een loon uitkeren. Bij je voorkeur werkt uiteraard niet voor niets in die kweek. Hier gaat nu even rekenen aan 25 euro per uur. Dat komt dan uit voor beide scenario's. Scenario 1 aan 2,41 euro per kilogram, aangezien dat we zo tijdsefficiënt zijn bij de opkweek. En scenario 2 4,404 euro per kilogram. Een heel pak meer uiteraard en dat zal je totale kost, inclusief loon of loonkost, op meer dan 7 euro per kilogram brengen. Dus die kleinschalige kweken is zeker niet de meest loon- of kostefficiënte manier van kweken. Om tot slot nog even samen te vatten voor kleinschalige meelwormkweek. Het is dus zeker mogelijk. Ik wil wel nog meegeven, goed, uw vaste kosten die we hebben meegegeven, waren wel redelijk ruim ingeschat van onze kant uit in de berekening. Daarnaast, een kleinschalige kweek gaat gepaard met heel veel arbeid en dan zal de kostenefficiëntie niet ten goede uitkomen. En er is ook niet echt een manier om dat echt te gaan vermijden. Dus lijkt het ons eerder nuttig om vanuit dat perspectief niet enkel gewoon levende meelwormen zo snel mogelijk van de hand te doen, maar eerder zelf te zoeken naar meerwaarde, door verwerking eventueel, dan eigenlijk u erbij neer te leggen en de geldende marktprijs te accepteren. Goed, we hebben de kleinschalige meelwormkweek overlopen en een keer doorgerekend. Ik ga u ook nog kort even duiden wat dat eigenlijk mogelijk is in grotere ruimtes qua productie. We gaan dat scenario niet volledig doorrekenen, omwille van het feit dat het een stuk moeilijker is om die totale investeringskost correct of enigszins correct in te schatten. En daarnaast is het ook heel sterk afhankelijk van de bedrijfssituatie. Nu, maar stel we hebben een oude varkensstal van 13,9 bij 8,5 meter. Op de tekening rechts onder ook een voorstel hoe we die ruimte kunnen gaan inrichten om eigenlijk een meelwormenkweek in te starten. We vullen die ruimte opnieuw met bakken. En in deze ruimte is er plaats genoeg om eigenlijk een 3240 bakken te plaatsen. Nu, stel dat we uitgaan van het scenario dat we opnieuw eitjes aankopen, wil dat zeggen dat we wekelijks een negende van die bakken kunnen oogsten. Dus dat komt neer op 360 bakken, of aan 2 kilo per bak, een 720 kilogram meelwormoogst per week, op jaarbasis 37,5 ton. Dus dat is toch al een heel stuk grotere schaal waarover we spreken. Dus in een varkensstal kan er heel wat worden geproduceerd, maar als we dezelfde manier van werken blijven hanteren als die in een kleinschalige kweek, dan zullen we zien dat de arbeid eigenlijk niet langer haalbaar blijft voor één persoon. Bijvoorbeeld het geven van vochtbron zal hier, in dit scenario, 18 uur per week in beslag nemen. Het reinigen van bakken, 360 bakken die wekelijks met een hoge druk worden afgespoten, opnieuw 12 uur per week. Herverdelen en bijvoederen, 12 uur per week. 7, machinaal 7, opnieuw 11 uur per week, dat eigenlijk bezig zal zijn, zelfs met een mechanische terreilzeef, van het heffen en uitkiepen van bakken van rond de 5 kilo, 360 keer, is toch al de moeite en is toch zeker te overwegen om daar eventueel machinale of mechanische ondersteuning te gaan bieden. Waarom haal ik dat aan?
In totaal zal dat snel neerkomen op een 65 uur per week. Dus niet langer werkbaar door één persoon in een fulltime job. En is het toch sterk aangeraden om hier en daar machinaal ondersteuning te gaan voorzien. Voor het zeven, voor het reinigen van de bak, eventueel een wasstraat bijvoorbeeld. Dus eigenlijk op die manier om het geheel die arbeidskosten te gaan drukken. En op die manier dus efficiënter te kunnen gaan kweken. Nu, uiteraard, er zijn ook andere scenario's mogelijk voor meelwormkweken. Een van de zaken die we bijvoorbeeld bij Inagro bekeken hebben, is dat we eigenlijk meelwormkweek gaan doen in serres. Bijvoorbeeld nu een komkommerserre. Een komkommers worden geteeld in goten. Die goten zweven een deel boven de grond. En eigenlijk die ruimte op dit moment wordt niet benut. En het idee erachter is dat we eigenlijk onder de goten meelwormen kunnen gaan kweken. Dat is ook wat je hier ziet op de foto. Zodat we eigenlijk extra gaan verdienen in die ruimte. De ruimte wordt al op temperatuur gehouden voor de komkommers. Weliswaar minder optimaal. Maar dat brengt dus met zich mee dat je niet meer moet investeren in een vorm van klimaatsturing en isolatie en dergelijke. Dus dat kan ook mogelijk een interessante case zijn om verder te gaan bekijken. En wat met andere soorten? Ik heb jammer genoeg de tijd niet om ze allemaal te overlopen, maar ik kan wel kort ze toelichten. De zwarte soldatenvlieg heeft een korte cyclus, 2 à 3 weken, en hoeft niet tussentijds gevoederd te worden, in tegenstelling tot de meelworm. Dus die arbeidskost zal een stuk lager zijn. Krekels hebben ook een kortere levenscyclus, maar brengen over het algemeen minder op per volume. Ik heb hier in deze tabel wat proberen uit te drukken in productiviteit als gram insect per liter per dag dat je kunt produceren. Voor een krekel is dat 0,3, een meelworm 0,8 en de zwarte soldatenvlieg larve 2,5. Dus eigenlijk die zwarte soldatenvlieg zijn toch een heel stuk productiever dan die andere insectensoorten die hier opgesomd staan. Nu, dat vertaalt hem ook wel in de marktprijs, of toch de distributieprijs. Hè? Een zwart soldatenvlieg gaat over het algemeen onder de 5 euro per kilo verkocht worden. De meelworm rond de 5 euro per kilo. En de krekel zit een stuk hoger, rond de 30 euro per kilo. Maar die productiviteit ligt ook wel een heel stuk lager dan voor die andere soorten. Wat met bestaande bedrijven. Als uitsmijter voor deze les gaan we daar kort nog even op in. Insectenkweek is een wereldwijd fenomeen en is zeker niet alleen gelimiteerd tot Europa. In Europa is het zelfs een eerder jong fenomeen. Zo heb je bijvoorbeeld in China bedrijven die instaan voor het ophalen en verwerken van restaurantafval en die daarbij gebruik gaan maken van zwarte soldatenvliegenlarven, zoals je kan zien in de foto in het midden. Daar is dat een standaard praktijk bijna. In een foto rechtsonder zie je bijvoorbeeld een productiehal of een verwerkingshal van de restaurantafval. Maar natuurlijk, zoals je weet uit de videoles over wetgeving, is dat in Europa nog niet toegelaten. Gelukkig hebben we in Europa een organisatie die de belangen van de Europese insectenkwekers verdedigt, namelijk het International Platform for Insects for Food and Feed. Die hebben al heel wat verwezenlijkt. Onder andere hebben ze een gids uitgebracht over goede hygiënepraktijken voor insectenkweek. Daarnaast hebben ze ervoor gezorgd dat er toelating is gekomen om insecteneiwit te gaan gebruiken in aquacultuur. En momenteel zijn ze aan het lobbyen om eigenlijk pre-consumer waste te gaan gebruiken of te verwerken met insecten. Dat is eigenlijk een deel van het supermarktafval. En daarnaast is ze ook bezig om te lobbyen om eigenlijk insecteneiwit te gaan gebruiken in kippen- en varkensvoeders. En wat hebben we dan van Europese insectenkwekers? Bijvoorbeeld Protix in Nederland is een naam die heel veel gaat horen in de soldatenvliegkweekwereld. We hebben in België Circular Organics als deel van AgriProtein. Dat is een deel van een wereldwijde insectenkweekbedrijf. In Frankrijk heb je bijvoorbeeld InnovaFeed, in Duitsland heb je Hermetia. Dat zijn allemaal heel bekende namen toch in de insectenkweekwereld in Europa. Nu, wat Europese meelwormkwekers betreft, het zijn er heel wat meer. Zeker in Nederland zitten er heel wat kleinere. Maar bijvoorbeeld de grotere zijn Insect in Frankrijk, heel bekende naam. Wadudu in Nederland is bijvoorbeeld een bedrijf dat dergelijke meelworm-eitjes gaat verkopen.
We hebben InVertapro ook in Noorwegen. Milfood Europe is een voorbeeld van een meelwormkweker in Spanje. Dat zijn er natuurlijk nog veel meer dan enkel deze. En natuurlijk zijn er ook nog andere soorten in Europa. Perotifwarm bijvoorbeeld in Nederland kweekt buffalowormen. Bugging Denmark is een voorbeeld van een krekelkwekerij in Denemarken. En noem maar op. En tot slot, in België hebben we natuurlijk ook insectenkwekers. Eens vorig jaar waren dat er een 13-tal die geregistreerd waren bij het FAVV. Onder andere ook Inagro is erkend bij het FAVV om te produceren. Ziezo, dat was het voor deze videoles. Indien er vragen zijn, kan je mij altijd contacteren op het vermelde e-mailadres. Volgende les zal gaan over de meelwormenkweek en meer specifiek de praktijk van de meelwormenkweek. We zullen stap voor stap uitleggen hoe de kweek in zijn werk gaat en zullen dit demonstreren met video- en beeldmateriaal. Tot dan!